Karbid is, liek als in Oorendwarpen, een jaarlijkse traditie op Oudisdij in Ieën. En dat moet de jeugd wel leren. Dus organiseren het dorp een karbidkliniek voor bijen. Dat is de karbid. Eerst de bus daar zetten en dan doet er wetten erin, dan was karbid erin doen en dan scootje en dan een bal erop. Eerst de bal erop en dan scootje en dan gaat het erachter daar een gasbrander. Het idee kwam bij het dorpsbelang bij en we zeiden, nou ja, wie ben je eigenlijk hier met een heel grote man ontzetten. En we zeiden, nou de jonge jeugd maar ik trouw. En dan hebben we bedacht om voor groep 6 en 8 dit te organiseren, om hem goed uit te lezen en vooral even te zeggen van, nou ja, hoe zit je nou karbid en hoe doe je het vooral ook veilig. Na het oefenen met de band, together met de karbidploeg op de grote bussen zitten en verdienen ze uiteindelijk een diploma. Ja, ze doet super, het gaat zo best als wat. Komt natuurlijk gewoon door de kanalen, dus voor de band is het misschien eerst even wat spannend, maar ze had er helemaal geen les van. Het gaat zo mooi als wat. Wie het de eerste keer? Nee, ik had al jaren nemen, een verblik. En hoe ging dat? Slechter. Ja, dit is mooier. Ja. Wel voor herhaling vatbaar om het volgend jaar nog eens te doen? Zeker, als je samen opkomt, dan kent het altijd bij.